Het personeel van V&D in Ljouwert is bot ondien troch het nijs dat het warenhuis uitstel van betaling kregen het. V&D het gutte verliezen en het memmenbedrijf Sun Capital wilde geen geld meer instekken. In Ljouwert, de enigste Frieske V&D, werk is aan 200 mensen. De meetstation ziet om de afgelopen in Haanstenen hebben in oktober dit jaar verhegen weren van uitzetgassen metten. Een jaar lang worden continu meetings dienen bij de squassie en bij de rek. Er wordt letten op de uitzet van dioxines en PCB's. De begeleidingsgroep, de gemeente Haas en de provincie binnen schrokken van de resultaten. Benopvang Tim Paan is door de Rugbank failliet verklaren. De organisatie heeft zo'n 40 opvanglocaties voor een groot deel in Friesland. Het haatkantoor zit in de provincie. Wat de oorzaak van het faillissement is net bekend. De organisatie komt letterlijk uit met een verklaring. Juist jong binnen personeelsleden op bericht gebracht. Tresor het in het oude Roenier een record aantal bezoekers lutsen naar de vernijde studieceel. In totaal kwamen er haast 400.000 bezoekers naar de eerdere provinciale bibliotheek in Ljouwert. Dat binnen er om 8.000 meer dan in het jaar ervoor. Het succes van Tresor is opmerkelijk, omdat oorarchieven haar bezoekersaantallen romridden joggen. Joen en vannacht droeg, 6 graden en een onheil in de zuidwestenwind. Morgen vooral middags Rijn, het wordt 13 graden en de zuidwestenwind is krachtig ontstwarmig, maar kans op windstieten.